Na 4 man is de haatingang in Wenstzorgcentrum Voswerd weer iepen. En de bewoners die binnen om een duidelijke reden tegenbliet. Nou hoef ik niet meer om te rennen. Dus dit is gewoon de normale ingang. Maar alles. De boodschappen en alles moest erachterom. Dus dan is het wel heel fijn dat de ingang nou weer iepen is. En dit is samen mooi licht. Ik moest nou echt er een oren ingang hierin, want ik moet altijd boetenom. Dus daarom ben ik heel blij dat het nou klaar is. Neffens de directeur van Voswerd wie een nieuwe ingang wel op zijn tiert. En we zien hier een tourniquet hier in Nieuwstad. En die is vervangen door een nieuwe moderne sluis. Maar dat is dan luchtkolomkeis, maar dat is volle veilige, volle zeven. Dus in die zin maak ik stekker gewoon een slag, maar je bent gewoon echt verbiedt. En daar binnen de bewoners het heel eens. Die oringang, dat wie in de midden. En dat ging dat ding zijn in de ronde. En dan moesten die om eens draaien. Maar het wie vissen te krap. In de tussentijd moest elke niet terug de neet uitgang, wat bot omrin wie. Maar daar hient ze al wat op betocht. Wij hier al wat uitvoeren, want we hier een sluiproute uitvoeren. Wij gaan door de doktersingang. Ja, die meesten die zorgen er echt naar uit en die houden het steeds in de gaten hè, als ze aan het bouwen wie. Dus die zijn hartstikke blij. Keurig. Hier gaan we heel lang op wachten en we zijn heel blij dat het klaar is.